Iedereen welkom op het 80ste Kriescongres. Heeft er hier een mooi feestje van meisje. Mensen, tjoch! Er wordt vooral een soort dronken. Voordat het feest verder gaat, komen er serieuze zaken onder water op het Kriescongres. Wat gaat dit hier door het Friesk? Hoe staat de taal er eens voor en hoe zorgt de toekomst eruit? Kent hij maar de taal wordt steeds minder. En vooral het schreeuwen. Het praten dat gaat altijd wel goed en dat versta je elkaar wel, maar keert ik op papier krijgen. Dat wordt naar mijn idee echt steeds minder. Sprekers op het congres, Likos hoogleraar Friesk Goffe Jensma, jouw duidelijkheid hoe goed het ervoor staat met de Frieske taal. Er gaan nog nooit zo volle mensen geweest die Fries praten als het Joertedij. Wat beter kan is het onderwijs in het Friesk en dan met name in het Skreunenfriesk. Daar stel ik een punt van uit zien. Als het mijn naamkaartje is juist, dan juist dat studenten hier hoogleraar, die zijn studenten die er nogal op het Friesk gaan en dat leraar dat jij toch echt maar EA. Daarom is dat net zo slim, ja. Maar het Skreunenfriesk is wel een schatkamer van het Friesk zelfs. En beleerd zo'n dus nevens mij wat meer op het schriftelijk Friesk rugje matten. Ik denk dat mensen heel makkelijk overstappen op het Hollands. Ja, op squallen, zodra het in je net Fries kan, dan wordt het Hollands praten. Ja, dat is spietig. Om beter inzicht te krijgen over hoe goed mensen Friesk praten, zal nooit 2014 een onderzoek dienen worden onder 10.000 Friezen. Als ik die vraag van kist Fries schreeuwen, zou je toch misschien ja, maar dan weet ik net hoe goed als Fries schreeuwen kist. Als ik vraag van kist ook Fries praten, dan weet ik nog net hoe goed in kwaliteit Fries is als het ja zou. En dat willen wij onderzoeken en dat willen we de meesten zelfs onderzoeken leren.